Hier moet het nieuwe AZC komen, onder de randen van het dorp onder A32. Nevens burgemeester Van der Swan een ideale locatie. Nou ja, als je kijkt naar deze plek hier achter mij, dan is het hier heel erg ruim. Dus je hebt hier ook goed de mogelijkheid om dat te bouwen. Het is ook een plek waar je de veiligheid goed kunt organiseren. Je kunt hier heel makkelijk vanuit hier via de Kaal-Poststraat naar het centrum komen. Dus ook dicht bij voorzieningen. En zoals je ziet, er is hier geen belasting voor een woonwijk. Dus het is een ideale plek, denk ik, voor een AZC. Maar er moet nog wel het nodige gebeuren voordat het terrein er klaar voor is. Op dit stuit wordt het broekt als parkeerterrein en erin een skiep. Die met een plakmaatje voor een volslijn nieuw gebouw. Voordat het zover is, worden de inwoners van Heerenveen mooi bijpraten over de plan op een speciale informatiegeerkomst. Probleem worden er net verwachten. Als ik zie wat de reacties waren toen wij hier een crisisnoodopvang hadden in de Blauw-Withal, enige 1,5 maand geleden. Toen kreeg ik heel veel hartverwarmende reacties. In de gemeenteraad is er ook over gesproken dat ook Heerenveen een verantwoordelijkheid heeft als het gaat om de opvang van mensen die vluchten voor oorlogen en geweld. Dus ik verwacht ook die reacties nu weer terug. De gemeente neemt maandag een besluit. De eerste vluchtelingen kunnen hier dan eind 2016 te plak.